Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joep de optredens van de band Lionite, Roelof van der Velde, Ik My Band en Scott Clay uit Amerika. En dichter Elmer Kuper, hoe je naar je bundel. Toverbal. Ik ken alleen maar om mijn eigen oorlog schreeuwen. Laat ik daarmee beginnen. Ik vries Tibor de knien in, omdat de band met mijn ex op Kreta zitten. Ik hies in Tosken nog loeken litten. In een echte oorlog rieden ze in konvooi door de woestijn. Noemen ze de bonken. Maar mijn oorlog is primitief. Ik zit in de berm met het God op een hakken, omdat de hemel vuur spuit. Doet de slampamper op afdeling 228 onder invloed de broek zakje liet, waard het bloed mijn soepen. Ik kwakt hem del en roop dat er wel sterren mocht. Ik kan alleen maar om mijn eigen oorlog schreeuwen. Squor het jonkje uit de schoolkelder en sis dat er geen vijand is. En dat er in een toverbal biedt mij. Ik weet net hoe het kogels had toch het vlees fretten. Hier een geweer van hout. Zei altijd, pauw, pauw, pauw. Vandoor ben ik geen boetenwest en vol de regen op mijn kop. Ik kom niet uit verschillen, nee, maar regen wordt van zoveel op. Nou wordt er wat aan op mijn vel, heb ik in mijn gezicht valt. Ik werd een beetje blij van, de stoel vandoor valt. Vandoor ben ik geen boetenwest, had naar een trollenkeek. Op de sign of daar oud was, zo werd het niet wel weer zo leeg. Vandoor, vandoor, de eerste dag van de rest van mijn leven. Ik denk ik zeg wat er zijn, en is al een feestje te gewoon geven. Vandoor, vandoor, ja ik ben er ook weer bij. En ik zeg ik hou van die, en de zuiden komt er ook weer bij. Vandoor is een mooie dag, ringen ze een deur op koor. Vind het best, alles mag, ik heb alles toch al voor me koor. Vandoor is een mooie dag, ik heb weer in die ogen gekeken, dat ik vandoor weer springen mag, val daarna zijn naar mijn ding. Vandoor, vandoor, de eerste dag van de rest van mijn leven. Ik denk ik zeg wat er zijn, het is al een feestje te gewoon geven. Vandoor, vandoor, ja ik ben er ook weer bij. En ik zeg ik hou van die, en de zuiden komt er ook weer bij.
farao's bouwden piramides. Doorliest als Sjerkvoort het baarhok opknappen. Die Joske valt uit de rom om mijn schouders. Die strikt zo zelfs zijn neerknoopje. Een echte heer knoopt een dubbele Windsor. Zo is je zijn type bier net vertonen willen. Ik weer neerhandig mijn snijsken klingen. Vijt die een lok van een varholle en look die bosgroentje wat ruchter. Waarom is die hier zo zeeft? Die wang zo koud. We spent some time in Utah. The spring was closing in. Our fears came calling. You softly spoke to them. It takes a little time to say everything you need to say. I hope these words find a way to you. It takes a little time to know what you're really searching for. I hope your heart can find its own way. Well, deep inside the canyon, love can still be found. Buried by the river, buried in the ground. It takes a little time to say everything you need to say. I hope these words find a way to you. It takes a little time to know what you're really searching for. I hope your heart can find its own way. Oh, it takes a little time to say everything you need to say. I hope these words find a way to you. Ooh, it takes a little time to know what you're really searching for. I hope your heart can find its own way. I hope your heart can find its own way. I hope your heart can find its own way. Uit Amerika, Scott Clay, jawel, live in Noorderwien. Hij is op tournee. En ik moet zeggen, ik ben altijd wel blij met dit soort mannen. Die komen dan uit zo'n enorm groot land bij. En die nemen dan een enorme muzikale traditie mee. En dan zit je gewoon in de Noorderwien studio te spelen. Prachtig mooi, hè? Goed, het is natuurlijk een beetje een dubbeldag. Je doet poëzie gaan, want... komende vrijdag is de presentatie van 2 bundels. Nee, niet 1, maar 2. Die van Elmar Kuper en van Gerrit de Vries. Ik laat ze even zien. En begin Gerrit er graag bij gewoon. Maar ja, die is van zijn werk ergens in Namibië op dit stuit. Toen zei Elmar, daar kom ik zelf wel heen. Kijk, het verhaal ik nog wel even aan. En dit is de nije van Elmar, dus ik laat hem ook nog even zien. Daar gaan we wie weinig even op praten. Elmar, mooi, dat is de best. Welkom. Nije bundel uit. Ja, ja. Zwier bevalling, maar een mooie band? Of zit er een oorverhaal achter? Wat is het worden? Ja, ik denk dat een drege bevalling en een olifantendracht. Ja, hè? 54 hier. Ja, Ja. Hoe werkt het dan bij Dijk? Oorl briefjes en ondertekeningen. Dat er op een gegeven moment speaker gek van wist? Of was het op een andere manier een soort modus operandi? Ja, ik heb nou een soort modus operandi. Dat ik gewoon... ik begin in de computer. Ik heb wel ondertekeningen en die klap ik de fut in. Op Huddeskief en in maatje bestandsje. En dan werk ik... bouw ik het als het ware uit. En dan begin ik mijn vers en ik werk altijd al meerdere versen tegelijk. En elke verhoring erin. Dus ik sla net al te volle versies meer op, want dan word ik gek.
Toch wel, hè? Ja. Maar ik kan me zo voorstellen dat het op een gegeven moment helemaal niet verslaat. Want, Ja, elk gedicht had Ja. ook zijn eigen Ja. Ja. tempo. Er zit zo'n ritme in, maar ook een andere emotie tegen. Ja, emoties ik hoor. En deze bondel is vooral is wel een geheel als het ware. Die versen die hebben wel echt bij elkaar. En alleen nog, soms ik sla wel eens tussen troffels even een versie op. En als je te lang trof werk je op bepaalde gedichten, dan worden ze vaak net beter. Nee, dan. Je gaan nog uitgebreid praten over Ja. het verlosboadje. Ja. Een dubbele prestatie met Gerrit Ja. de Vries. Ja. Dat is, ik weet niet of het squalmaat wie, maar het is een generatiegenoot vandaag. Hè? Ja, hetzelfde bouw hier, 69. En hij belegerde squal. Hij wie een benamer. En wij kwamen in het Maasbraadland te ween. En u mem je gelezen in mijn naam op squal. En vandaar dat wij op die squal kwamen. Ja, Akkie van der Veer, hè, voor de Akkie, mensen die ja. dat net Ja. weten. Sure. Hoe is het dan om in 2024 met je bijna een soort bundelpresentaties te doen? Dat lijkt me wel heel magisch. Dat is wel magisch, ja. Het is wel... het is wel intiem op een bepaalde manier. We hebben zelfs tussen net een soort contact gewoon. En de laatste zie je hier wel weer. En hij is enthousiast aan het schreeuwen rekken. En die helpt elkaar er dan niet. Jou ook wel wat feedback op versen. En je deelt toch een stuk verliezen met elkaar. En het is eigenlijk altijd goed bij Gerrit. Ja. Dus het is een maat die je bij wie spreken 40, 50 in het schoen hebben. En dan het is voor het verkleer. Ja, Hè? ja. Dat is toch wonderlijk. Ja. En dat is maar de poëzie. Ik wil wat zaden. Ik ben wel wat raakvlak. En ik zie waar ik mijn minus. Alleen nog zien tonen is wel wat hoors als minus. Maar, Ja, maar dus dat is volop een goal. Nou, op man. Het is natuurlijk een heel oude jongen. Dus, En dat mag ik hem een ledbloeier nemen? ja, dat mij. Ja, want het is geen tweede bondel die het is. Ja, het zien het waren. En min zien het al. Dus dan... maar ja, goed. Hij doet het erbij, zei het zelfs. En het is meer, ik ben een breerskroeger nou in het wereld. Heel wat. Ja, heel wat. En de tijd hoort geskopt. Nee, joh. Nee. Ik wil Gerrit zien, we gaan nog wel even praten. Ja. Toch even roos. Want ik zeg Ja. op de social media. Hij is ook net ter publicatie misschien, maar doe hast hem al openbaar gehoord. Dus ik klik Ja. het toch maar even Ja, in. dan maar even. Ja, Je bent een beeldend kunstenaar. Maakt Ja. prachtig werk, vind ik. Dank je. Dit is een zelfportret. Ja. Ik Toen vond het dacht wel ik, maken. Blender, wat van Elmar hij aan op een bank, dacht ik. Van de Ja, morgen. dat dacht ik zelf ook even. Ja. Nou, het weer wat roezig waar, Joert, vannacht. En ik weet wat drok in de holle. Ik heb net zo goed sliept vannacht. En viel dit dan als een Elmar, zoals het jere. Ja, het is nou weer roos, maar van de morgen weer het wel. En we zaten ook van bed al kwam. Ja. Kleurig, vol Ja. vuur Ja. en chaos. Ja. Is dat het? Ja, dat is die bondel eigenlijk ik. Drok in de hol en drok van betschutting. Een soort ik was haast wat na ADHD-brein. Ik heb geen ADHD, hè, maar wel heel associatief, hè. Maar drok mij wudden of best drok mij beelden? Of is het... Nou, dat is beide wel, ja. Ja, hè, ja. Ja, dat hoort nooit op. Het is een stream gewoon... ik ren op het heden ik wel ik even tot de Leunsterpolder heen. Naar Leuns en dan door Baard weer om. Dan hollen we even wat rechts op de kraan. Ja. Dus op het heden wat drok. Ja. Ik ben al leek, maar dan lijkt het Ja. mij... dit werk... makkelijker tussen schrapjes om die gevoelens weer te gaan dan Ja. in een gedicht. Dat is uiteindelijk, klopt. dat maakt ook al die spelregels en weet ik al voldaan. Hè? Ja. Nou, dat is wel zo, ja. Dat is wel even makkelijker. Ja, het is je het gouden, Nou, het is ook wel even gevraagd zo nou en dan. Maar, Ja. maar met taal dood taal. Dus Ja, nou, ik kan me voorstellen dat je in alle emotie iets opschreeuwt. ja. Maar ja, dan moet je het nog organiseren natuurlijk. Hè? Dat is het. Je moet het organiseren. En het is een goed vers bestaat uit de intuïtie. Er moet een goed idee wezen, een helder idee. Maar je moet vuur in. Je moet het zelf ook jouwen. Ja. En dan lezen met ik jouwen wat je schreeuwen. Dat is ook belangrijk. Ja. Ook is er wel in jouwen. Maar als het heel erg pathos of heel erg dramatiserst. Ja, dan denk je als lezer, wat zit die jongen mooi te stellen hier op papier. Hè? Ja. Dat krijg je al gauw, hè? Ja. Is dit werk was voor die velfhorst en was het even op social media Ja. post? Of had je eigenlijk nog ideeën om Biggelix te exposeren? Ja, dat op termijn wel weer, ja. Ja, zoek maar wat expresseren wel. Ja. Maar ik ben gewoon wat zinnig, hè, daarin.
Ik wil net overal heen met mijn werk. Kijk me voorstellen. Nee. Wat voor kleuren zoest nou broeken? Als deze weer waar moest, in die zelfportret is het. Nou, ik zou wat minder kleurenbroeken denk ik. Hè. Ja, ja. Wat meer, misschien wat grijs waren en wat zwart-wit. Ja. Ja, dus dat Wat rustiger. beetje tot rust komen. Ja. Goed, Ja. we praten straks verder. Ja. Natuurlijk, die beide bundels die het presenteren worden. Komende vrees, nogmaals. Ja. Plak en Tiet krijgen nog wel van u. Maar het werk in ieder geval van Gerrit de Vries. Met zijn bundel Hongerstingen, zet ik hem er even bij. Ja. En Flosbadje. Straks in het tweede peteer met Elmer Kuper. Wij gaan eerst terug met muziek. Van een toffe band. Ja, wat is het? Rock, pop? Het zit een beetje in in ieder geval. Lionite, live in Noordwien. You're the light in the darkness, you're my beacon of hope. Me down much more than it did ever before. The weights around my ankles seem to pull me down by force. All I know is that it might be the time to go alone. Yet this feeling in my chest will tell me there is more. You're the light in the darkness, you're my beacon of hope. You're the map that guides me when I don't know where to go. You're the source of my strength, you're in what I believe. You're the final destination where I ought to be. You're the light, you're the beacon of hope. Must have been so broken, there was no way it could bend. Winters covering everything I love to no extent. I was ready to call it quits and leave this game to end. Yet this feeling in my chest will tell me time's not spent. You're the light in the darkness, you're my beacon of hope. You're the map that guides me when I don't know where to go. You're the source of my strength, you're the what I believe. You're the final destination where I ought to be. Light, darkness, beacon of hope. You're the map that guides me where to go. You're the light in the darkness, you're my beacon of hope. You're the map that guides me when I don't know where to go. You're the source of my strength, you're in what I believe. You're the final destination where I ought to be. You're the light in the darkness, you're my beacon of hope. You're the map that guides me when I don't know where to go. You're the source of my strength, you're in what I believe. You're the final destination where I ought to be. You're the Ja, toffe band. Lionites. We jou ze graag een podium met nieuwe talenten. En wat daarom belangrijk, we krijgen straks nog meer van ze in deze aflevering van Noordwien. Ik ga even naar een meneer met een hele band, zit ik er maar even bij. Diet, doe ik me van de week een beetje voorbereid op dit interview. Tammy Grutters kreeg 15 hier verliezen al voor het eerste gast hier. Nou, we zijn er beide nog. We hebben beide een pet op. En we hebben beide een gries sikje, Roland van der Velde. Mooi dat is de best. Ja, dankjewel. Ja. We zijn er al even op het begin van het programma met je hele band. Stel eerst even de band voor, als het wordt. Eveneens op gitaar. Fred Keidijk drums. Erik Dren bas. Chris Kleine op de toetsen. En Petra Erens zang. Hartstikke mooi. Hoe lang zit je al bij de band, Peter? Nou, nog maar net eigenlijk. Ja, maar vertel eens, kijk, dit is de eerste keer eigenlijk, inclusief camerameesken en wij als publiek ook, hè? Ja, nou ja, zij zijn het eerste publiek voor ons. Ja. En we hebben natuurlijk bij Noord al 1 keer gespeeld. Maar ja,
dat was zonder publiek. Ja, en dit is de real deal. Nou, het was echt geweldig. Ja, hartstikke leuk. Hoe komt het bij Roelof? Hoe komt Roelof bij jou? Ik denk dat Roelof dat beter kan vertellen. Oh, Dat denk ik wel. nou Roelof, vertel het maar. Nou, ik hoor Evert en ik zei tegen Evert van iemand naar Friesland had optreden. Ja. Ik zei, wist er dan een paar muzikanten? Ja. En Erik kennen we natuurlijk al jaren. Hè? Die is mijn hele leven lang al bij me. Maar ik belde Evert op en zei van, ik moet muzikant hebben. Nou, nu letter bellen mee. Zei, ik ken een band. Mooi toch? Ja, zag je dat aan? Ja. En ik ben er hartstikke blij mee. Want, ja, wat ik al zei, 15 die flinkkamst al tel. Ja. En wij vinden het gewoon leuk. Ik vanuit Noorderwim snel anders even naar de grens te loeren. Wat gebeurt daar in die provincie grens? Met toffe muzikanten, daar best van. Ja, nog altijd dwaande dus. Ja, bezig weer, ja. Voor mij is het teacher, hij is het even rustig gewoon. Ja, ik had een postje tussenuit geweest omdat, geen writersblok. Je weet er even klaar mee. Ik weer even kleren. Nou, dat nee, maar het kwam niet meer. Ik dacht ik alles al zijn hier, wat ik steeds woord. Ja. Dus zo kon het aan. En dan zit je op een bank en dan begint het toch weer te prikkelen. Ja, op een gegeven moment toen... ik heb dus een studiootje en daar ben ik altijd wel wat in aan te rommelen en aan het kloten en zo. En daar kwam Zinnige ook nu. Dat is dat singeltje wat ik dan... En toen dacht ik van, nou, dat mag toch eens even een jaren later aan Dikkie Pomp van de studio. En dat kon als de bliksems is maar. En toen stond het weer... toen ging ik wel wat. Dus dat weer hartstikke leuk. En even promoten bij de collega's van RTV Noord. Want die ben dan dwaande wij met de Frieske top 100. Maar daar is het de Groninger top 1000. Ja. Ah, die mag er wel in komen, toch? Dat vind ik echt. Ja. Hoe leeft het in Grensland? Zo'n Frieske top 100 ben je heel fanatiek. Je mij in Friesland. Hoe leeft het? Ja, dat is de derde. Ja, de Kreksa. Ja, al die muzikanten die zijn als een hele geer in de weer om de stem te winnen. En ja, dat is hartstikke leuk. Wij sturen het op in dij uit. Wat doen ze de dij mee? Is dat een hele week of zo? Ja, tussen Christen en hij, hè? Maar dan is het net alleen een Gronings, toch? Alle taal mee, toch? Ja, het is de Groninger Duizend en dat is wat de Grenzers mooi vinden, zeg maar. Dus daar zit van alles in. Ja, nou ja, ik hoop dat de Grenzer Lieskes vooral instuurd binnen en dat de Grenzer artiesten erin komen. Ja, en ik neem hoor, bij de top 2000 is het altijd Bohemian Rhapsody van Queen dat hier staat. Ede Staal bij hem. Hier staat Dat is toch wel wat er bij u op hier staat. Ede Staal elke keer of net? Elke keer. Ja, hè? Ja. Ja. En, Geen discussie over mogen. Nee. Het is nog nooit zo donker geweest. Ja. Let maar op. Nou ja, het is er- Audi is die, tolle voor de jongens of zo, ik weet het niet, maar... Voor mij is het toch eigenlijk altijd donker in gereden. Ja, ik krijg ze door regering, hè? Denk erom. Ik hoor net leren. Hey, Zinnige Zaken, nou, daar ben je me een beetje mee aan het promoten. Zit daar nog een verhaal achter? Zinnig ook. Nou, het verhaal is van... social media is natuurlijk een groot ding op het moment. En als er op shows staat dan, en eentje die maakt een statement of die vertelt wat of zo. Altijd moet er iedereen overheen een peesje is wel. En er moet altijd wat van zijn worden. En er moet altijd wat bij die worden. En mijn statement is in dit versje van... Dat kan, het mooi, maar het hoeft net. Nee. Het mag wel een onsje minder. Ja, ja. Wordt het Grenslands trouwens broekt op social media? Wordt er ook in het Grunnings school en nou hoe het een discussieert? Ja, zeker. Nou, de muzikanten onderling in ieder geval wel. Ja, dat is hoe het gaat, ja. Ja, altijd in Grenzes, ja. We moeten het limdig houden. Kijk, in Friesland, die jonge mensen die praten er net meer. Nee. En het is cultuur en het is mijn cultuur. En de bloed voorlopig wel even spelen dus? Ik blijf wel aan de gang. En in deze bezetting? Wij moeten wel even praten. Moet je hem nog even praten? Ja, want het weer dan een bandje wat in de oren samenstelt, is toch even. Ja. En we vinden het al heel erg leuk. Nou, komt echt leuk hoor. Voor mij hebben we het wel gezellig. Ja, het gaat hartstikke goed. Ja. Daar mag je niks aan hoor. Nee, nou ja, je moet nog even spelen. Wat is die in de achtergrond qua bands? In wat voor bands heeft u al je zitten? Ik heb met Evert gespeeld in Still Going West. En daar leed ik ook de hoge partijen eigenlijk. En ook Groningstalig? Nee, dit is eigenlijk voor het eerst. Ja, okay. Maar ik vind het hartstikke leuk. Ja, Ja, ik vind het heel erg leuk. Kost het nog meer moeite om die even om te zetten naar het Grenzers of net? Nee, kijk, ik ben in het Nederlands opgevoed. Maar mijn ouders praten gewoon Gronings, ook tegen elkaar. En mijn moeder praat nog steeds Gronings tegen mij. Maar ik praat het alleen niet terug. Nee. Maar ik versta alles. Wat dat leuk was, dat is het nou was jongst. Ja, ik vind het prachtig met jou.
Ja, Mio. Ja, ik vind het wel geweldig. Ja. Ja. Wij vinden het ook leuk, want ik vind Grenzer echt een heel mooie songtaal wat dat onbelangrijk. Dus, ik ben Mensen vinden het wel eens wat hurt of zo. Maar het is... dus als ik mijn kap stier, dan scheld ik in het Fries. En voor de rest ben ik een Grenzer. Zeg maar. ja, maar deep down, daar zit dat Frieske... Ja, dat zit er wel, ja. Daarom dat we het ook in het Fries. Hè? Want mensen zullen wel denken, die jongen die praat Fries, maar die jongen die Grenzer. Nou, ik ben een Noorderling. Ja. En ik kan overal mijn paard wel vinden. That's the statement. Waar is het die DNA-route dan in Friesland? Frantje, Oudenboon, Ja. Akkeren. Ja, correct. Ja. Daar komt mijn focuslag bij. Ja, maar eerst in Greenslanders. Beblied te binnen. Roelof van der Veld en de hele band live in Noorderwien. Is een vin van hout mee kluit. Hoe die was op 60 groten draait. Hoe de brillen op mijn neus en schuif staat. Hoe ik heb de voeken op de telefoon me afluit. Ik weet ook nooit. Wat moet je doen dat me tijd verklooi? Zoals gedaan, zo vind ik dat mooi. Het is waar het is. Ik heb tijd verschil, vlees en fiets. Het is waar het is. Waar ik mijn weet, is waar ik mijn mis. Mijn mening over de politieke situatie is mijn mening, is mijn interpretatie. En waar ik dan van rechts of links vind, is verder helemaal niet zo naar het live kind. En als ik nou de kleur rood of blauw het mooiste vind, dan rouw ik daar of dit nou wel of nooit zint. Het is waar ik vind. Het is waar het is. Je dit verschil, vlees en fiets. Het is waar het is. Ik ben zeer zeker een zinnige zon over te zingen. Maar het heeft nooit. Nee, het heeft nooit. Ik ben zeer zeker een zinnige zon over te zingen. Zinnige zon in alle kleuren en moorden. Op alles reageren. Maar ik zeg zo zo'n leven. Verbeter de wereld nog onder die zelf. Verbeter de wereld, dat is was wil. Verbeter de wereld, respect voor elkaar. Verbeter de wereld, dat is dan een oor. Ik ben zeer zeker een zinnige zon over te zingen. Maar het heeft nooit. Nee, het heeft nooit. Ik ben zeer zeker een zinnige zon over te zingen. Ik ben zeer zeker zinnige zon over te zingen. Maar het heeft nooit. Nee, het heeft nooit. Ik ben zeer zeker zinnige zon over te zingen. Ik ben altijd op zoek naar de duit in mezelf. En wat
Wat ik door den vuil, dat wil ik never told no lies. Ik wil die hart bekoren met prachtige mooie woorden. Mijn hart is nog die een verlang en wil die liefde vangen. Maar als du bij mij bent, dan zeg ik niets. Dan blijft mijn hart maar branden, sta ik met lege hand. Als ik zie die weer zijn, dan gun ik broodje op het weer. Kijken zo'n moederdroom, buiten schiet de zon weer. Ik drink mijn koffie, doe die thee. Ik vroeg wil suiker, doe zegt nee. En door meer is de brood weer doen. Maar ik kan lang weer verder gaan. Maar waar ik ook mijn hart heb, is waar ik wat zeg. Mijn verlegenheid, dat nekt me, dat is domme pijn. Als ik s'nachts over die droom, dan is het net als toen naast mij staat. Ik pak die naar de rodia. Du kijkt me met een bruide glimlach aan. Ik weet waar ik val, maar lief, du komt u op aan. Du wiekt te zingen dat ik van die hou. Mijn arms om die tafel, du dicht ik me aan. Het is altijd hetzelfde light. Mijn hart breekt in ijzermaat. Ik stik in dit verdriet. Het is waarom mijn hart zo schrijft. Als ik s'nachts over die droom, dan is het net alsof toen naast mij staat. Ik pak die naar de rook die aan. Du kijkt me met een bruine glimlach aan. Als ik s'nachts over die droom. Is Grazer Freun, oftewel mijn Frieske roots. Dus ik heb er even bij. Roelof van der Velde en zijn band. Ja, je neemt het dan een gelegenheidsband, maar ik denk dat dit nog wel even bluwend is. En altijd mooi om eens even hoe de provincie Grenzen hinnen te loeren. Ja, en wat ze die Grenzen muziek zien, die mij het zeker ook wijzen. Lekker eigenwijs, eigenzinnig. En die Grenzen taal vind ik persoonlijk leent hem ook wel heel bot voor toffe muziek. Dat kijk ik ze van deze meneer Nijsmee. Hij komt uit Amerika. Hij is on tour, dat een aantal optredens hier in Nederland. Waaronder Bus, hier in de studio. Zijn naam is Scott Clay. Het zijn sexy studioalbum krijgt uitgebracht onder de titel Jade. Normaal gesproken in Amerika is hij met de band op een paard. Maar ja, die Amerikanen hier dan hinkomen, dan liet ze heel vaak de band thuis. En dan komen ze solo spelen. Scott, welcome to the show. Thank you so I don't much. think you get something from the Dutch and the Frisian language. I try. I'm 2 days into learning the language, so I maybe have learned one word yet. You're living in Nashville. That's correct. Did you grow up there? No, I grew up in the Seattle area, about 2,000 miles from Nashville. So this kind of weather here in Holland is very, very familiar to me. You're used to it. Very used to it, yeah.
Did you leave? Did you move to Nashville for the music? Absolutely. Yeah, the Americana Music Association drew me in because they have such a good organization there. So that's why I moved. How did it start? Did you play the guitar first, or did you were a part of a band or something like that? Yeah, I was touring, playing the guitar. I started in the wineries in Washington State, where there's so much good wine. I played guitar there. And then I started touring the entire United States. And before I knew it, Nashville became home because of its location. Yeah. It's a good spot. Okay. Yeah. How hard is the competition there for musicians? Is it a hard life or no? Well, the beauty of Nashville is really for songwriting. So the competition is in its own way for performance, but if you're a songwriter and you want to be involved with other songwriters and co-write, as we call it, it's a perfect place. And there's less competition in that field. Yeah, but is it hard to make a living of it, or do you need a job besides it? It's nice to have extra income as well. So always. Yeah. The same here as in Europe. Yes, here. yeah, same. Normally you play with a band. How odd is it to play in Europe only on your own? It's been really fun because I took material from all 6 of my albums and was breaking it down to its most simplistic part for the guitar. And I've actually really enjoyed it a lot. It's really fun playing solo. Yeah, your latest album was released in May. It's called Jade. That's correct. Who is Jade? So Jade is the pendant I wore when my grandfather passed away. We had these things called a bolo. It's like a tie, and in the center is a jade pendant. So when we were carrying him at the funeral, I was wearing that. Okay, and that's the story also of the album. Is that a story of his life or something to do with life and death? Yeah, it's really the comforting in the time of loss is what the song is about. Yeah. Is that always an inspiration for you to write songs about real life? Yeah, I really do take more of a poetic approach, kind of like prose in the way I write, and it's comforting to me, and it helps me work through maybe my thoughts at the time or my feelings late at night. Okay. Always writing songs in your mind? Yeah. Is that continuing process or not? Yeah, it's pretty continuous. Yeah. And one thing about moving to Nashville is I can start to share my thoughts before they're finished with other writers. Okay. So it helps me work and work together with someone else to make sense of all the writing. You always write for yourself, or do you write for other artists? Always for myself. Yeah, so I'm a primary songwriter for my own music. Keep it to yourself. Yes, exactly. If people want to borrow the songs, they certainly can contact me. What's happening in America? You finished your 6th studio album with Jade, and then you go to radio stations, TV stations. How does it work in America for you? Yeah. Touring around, I play a lot of pub gigs and more winery gigs. Do you have a promoter there or an agency or something like that? Yeah, I've worked with a fair amount of independent promoters in the Nashville area. So this album was launched professionally with PR and tour management and everything. And we're getting ready. There's going to be a live full band taping, like what you saw today, but with the full band in Nashville at a beautiful venue called The Analog in the Hutton Hotel. So in March, we're going to have the full band, a couple, an hour of music live and film it. Yeah. Okay. For how many times did you went to Holland and Europe? Well, this is my very first time in Holland. Is it serious? Very first time. Second day here. I've toured the UK 4 different times. I went over there to London for the Americana UK festival and volunteered and performed with that festival. And so I just finished my 4th tour of the UK, and it's my first tour here in Holland. And how did it start? You were in London and you think, I want to go to Holland a time, or somebody invited you? Well, the UK part started with some meetings that I did with the Americana Music Association in Nashville. I learned about touring in the UK because we have a sister organization in London. So I bridged my music through that organization, and then this came about with some other friends that have toured through Holland. So it was a short plane ride, and I added in some stops here. With the nice weather. With the beautiful weather, yes. Hij speelt nog een beetje in Nederland. Voor de eerste keer dat hij hier dus echt is. Dus we gaan hem echt helemaal voor het eerst. En een soort primeurs kun je het haast wel nemen. In ieder geval, dit is hem live in Noorderwind. Scott Clay. Sometimes I feel like I've been left for dead. Sometimes I can't feel at all.
when I'm black and blue and my skin's gray, when my heart keeps beating on. It's like an army of 1,000 men. It's like a big fat rolling stone. And even with the drug coursing through my veins, when my heart keeps beating on. Well, my heart keeps beating. Well, my heart keeps beating. Oh, my heart. Oh, my heart. Oh, my heart. Yeah. Sometimes I feel I've taken my last breath. Sometimes I can't breathe at all. Drifting underwater when my lungs are burning. My heart keeps beating on. It's like the bugle of a brigadier. It's like electric wire pulls. A dimly lit flame in the darkest room. My heart keeps beating on. Well, my heart keeps beating. Well, my heart keeps beating. Oh, my heart. Oh, my heart. Oh, my heart. Yeah. Oh, my heart keeps beating. Oh, my heart keeps beating. Oh, my heart. Oh, my heart. Oh, my heart. Scott Clay, Amerikaanse singer-songwriter, dus nog steeds hier in deze studio wijzig om mooie nummers te spelen. En hij maakt nog wel een penijs crew, dat maakt mij ook net zo vol uit. In ieder geval, Joert, alweer bands, muzikanten en een dichter, Joert, de gast. En die dichter, ja, die wil even reclame maken voor een dubbelpresentatie. Zullen we kijken hier wat er even over. Omdat de bundel van Gerrit de Vries klaar is. Het is in tweede trouwens, zit ik hem er even bij. Maar een prachtige titel, Hongerstien. En Elmar, die zal wat langer onderwijs met zijn poëzie. En dat heet Verlosboatje. Elmer, nogmaals, leuk dat is de best. En dat is nog altijd op die bank zit. Ja. Drok in de kop, maar ik had hem daar even een aardig delbeetje kennen, gelukkig. Ja. Verlosboatje. De titel kwam je al bekend voor, maar het gedicht bestiert al even, hè? Ja, het vers is al 3 jaar oud. Sterker, ja. daar had je nog een prijs mee won. Ja. Nee, ik heb een hele jaar mijn prijs mee wonen. Die had je nog 5, 6 keer won of zo? Nog een keer. Nog een keer? Ja. Nou ja, ik ben de tel al kwijt, ja. Ja, nou, ik reken eigenlijk dat 10e keer. Maar dat is... nee, maar ik heb een verhaal instuurd, maar dat verhaal wie net goed genoeg. Nee. Nevens de jury. Ja, correct. Maar goed, Verlosbladje, wat is het verhaal? Ik begreep een beetje, dat is een beetje waarom je naar die roots. Naar die roots, hè? Ja. Ja, het is eens... is hij de mem, die leeft niet meer. Die staan wel wat centraal in de bondel. En ja, het is wat nieuwe verhaal. Maar wij hier in een soort kelder, een schoolkelder. Atoomkelder, maar zo je wordt. En dus hij die maakt wie fotograaf. Heb ik wel Frieske schreeuwers op fotoset. Maar hij wil een project waan, maar een artistiek project. En Broek de Ruus als figuranten als het ware. De pleuren ze de oorlog weer uitbrutsen. En wij zitten in de kelder. Als het ware, ja, was het net jou, hè? Dus hij joeg heel dit aanwijzingen, hè, van wat dwammasten. En die aanwijzingen heb ik eigenlijk wel letterlijk komen die weer om in het het van deze bondel. En dan heb ik de ziet niks zwart maken, als het ware. En hij zei dat, nou ja, ik wil net zeggen dat een trauma west had, maar wel, nou ja. Het had wel indruk maken. Je hebt indruk op me maken. En op dat moment dan Justin Jens net zo van in. En het is zo absurd dat op een gegeven moment moesten wij voor hem verdraven naar de camera ta. En ik denk, ja, wat willen er nou eigenlijk mee? Maar het er daar een soort porrestwolwolk achter maken. Hè? Dus een nucleaire explosie, wie dat als het ware. Ja. En dan zei er ik naar mij van, ja, goh, wat heb dat? Nou, ik ben eigenlijk best wel tevreden hoe mooi dat slagen is, wist wel. Ja, dat is eigenlijk zo absurd, hè? En we groeiden ook op in het Massenbaraadland, vlak bij de vleenbasis, de kerosineopslag, hè? De brandstof van de vleentuigen wie vlakbij. Militairen oefenen buis op het hinium. Dat is eigenlijk heel normaal. Ja. Maar eigenlijk, als je dan over omzeggen, wie dat helemaal niet normaal. Hè? Nee. Dus ijs groeit op. Maar het idee van in het paradies, en wie een prachtige vogel riek om jouwing. En eigenlijk het wie de 3 ging ik van een oorlog. Hoe wie is toe? Ja, dat weet ik. Nou ja, tussen mijn 6e en 18e spelen dit. Ja.
Want wie is die wat bewust? Want dat was natuurlijk de Koude Oorlog. Ik ben me daar wel bewust van, omdat zoals hij, uw ouders wie en ik een soort die het nice doen, omdat zij geen atoomstroomweigeraars als het ware. Zo zien wij het boek. Dus hij die woont net meer mijn bataljon de energienota, omdat er een percentage in het doden wat hier doet. In die tijd, hè, via dat wat van de Rekkenhal. En dat kreeg hij lucht van. Ja. Toen zei hij van, nou, wij betalen je geen, je wilt net, ik wil geen energie, zei hij. Dus wij betalen je net meer. Ben je van de stroom afsletten? Ja, Ja. En nou ja, dat heeft een hele beweging geweest. Mijn zo'n 100 tot 1000 sympathisanten. Ik al nog meer gezien die ik van de stroom afsletten binnen. Het heeft een rugzaak geweest. Dat het, u zou het vanzelf verlen. Ja. En nou ja, goed, er wordt bij u altijd vergaderen rond de tafel. Hè? Iedereen ziet er wat bij, waar ik. En nou, de relaties die op een klip rond. Ja, het wie al het speelt hem al in het iepen bier af. Maar midden in het leven dus. Ja, midden in het leven. Maar activistisch, maar ook de emoties, nog was nog steeds de relaties, alles. Ja, dan je leert wel een soort, je krijgt wel, ik wie wel betiert wie is om het samen te zeggen. Ik heb wel aardig posten die zin ik wel emotioneel wat ouder dan mijn leeftijd. Maar het is de vriend, maar de hasband die vluchten, die in de bootje en die show dat ze voortkomen. Ja. Of de hasband die juist om tafel zijn, die willen alles jaren. Ja, dat ik. Ja, dat is zo. Alleen het waard op een gegeven moment was het net loffelijk meer. Hè. Wij waren dan ik wel wat bellen en er waren vuile rode ratten. Dan ging de telefoon er weer op en dan nam ik op. Of er stien in de dame maar de autolamp mogen uit, goed lacht. En dan wist ik wel wat, dat was op een gegeven moment net leuk meer. En ik zie vooral in mijn heid die reko's in theewetter. Die wil spannen op een gegeven moment. Dus dat heb ik me heel bot onlutsen als jonkje. Dat viel ik wel. Ik denk, dat is helemaal net goed. En het proces klinkt zo klinisch, maar dat had een beetje proberen te verwerken in de gedichten dus. Ja, van een part, net alles. Ja. Daar zit ik wel wat Joodijske dingen in. Maar die spanning die je als bij een field had, was het ware, die spanning zit ik in die versen, wat goed is. Ja, komt er niet waarom. Ja. Het feit dat er is cruise, is dat een soort afsluiting? Of is dit gewoon een onderdeel van je leven? Het belangrijk eigenlijk? Nou, het is wel, ik zit wel als een afsluiting. Maar tegelijkertijd is het ik wat dichterbij is ooit. Hè? Dus, ja, bizar hè? Ja, het is wel echt. We zitten best wel in een nieuwe oorlog. Zo zijn veel kisten is kennen. Ja. En alleen nog door wie de wie een peerban bij Westerpark het NOS-journaal en de radio en de buurman die nog eens wat zei en de kranten weer heel erg doen, die tijd. Maar ja, nou was het oers voor, maar nice. Ja, nice. Uit alle hoeken. Kist ik net bedenken. Hoe wil je het ha? Ja, dat idee. Hè? Ja, hoe wil je het ha? Kist er wat mij? Net vol, nee. Van mezelf net. Dus daarom, dat vers wat ik vat droeg ze kreeg. Ik denk dan, ik ken alleen maar om mijn eigen oorlogskroeg. En dat is natuurlijk heel binnen grote woorden, maar dat zit gewoon in je holle. Hè, ja. En dat is wat je mij nam van vroeger. En ik wil hoe ik een beetje naar het meesten te alles gesteerd ben in wezen. Hè. Ja. Mooie, prachtige dingen, maar ik ken ik heel vreed wezen. Ja. Hè? Heel destructief. Nou ja, het is zichtbaarder als ooit. Hè? We krijgen ook wel een enorme spiegel elke dag voor. Hè? Ja, zeker. Ja. De krankzinnigheid van de tijd. Hoewel ik het eindje lip, wat ik wil eigenlijk wel in goed maar mijn meesken libje. Ja. En dat vind ik wel belangrijk, dat is dan mijn boodschap. Maar ja, ik heb net zo de behoefte om dat heel erg uit te dragen, maar wel. Ja, je moet zacht wezen van jezelf, dan kun je het van oorwezen. En hoe noord ik net, hoe ik net Melkorins te wezen, dat is helemaal niet zo belangrijk. Dat je de meest maar sjoggen. Ik hoor de hassers me net iets slaan. Nou zo. Ja. En je moet een koosje. Ja, je moet de jacht ook wat in eigen gunnen. Ja, natuurlijk. Ja. Wat voor kleur jacht het ook is. Hè? En neem het net al te serieus het leven. Nee. Dat vind ik wel een heel mooi. Nee. Goed jongen, dit is de bundel die together dus met Gerrit Vries presenteerd is. Ik vrees net maar een recensie, maar kist er iets van een omschrijving van Gerrit zien? Ja, nou Gerrit is een dichter met een groot beeldsend vermogen. En hij schreeuwt heel eerlijk rucht uit als een bargesnuut, zoals ze kennen. Wat hij belibbert en mij maakt. En het is in taal, hij draait er net omheen. Het is vrij confronterende poëzie, ik wel. En wat erin opvalt is de hudde toon. Ja, volgens mij wel een soort grimiete gezien hem en wat eruit maakt.
En dat had ik natuurlijk met zijn opviering te maken. En hoe het wat er mij maakt, gaat niet leven. Maar het mooie aan deze bondel is dat het alle winstreken... Het is een jongen die het oordeel in de vlucht. Van zijn werk, maar ik privé. Ja, is hij, Namibië? Ja, Namibië zit er nou. Ja. Nou, kom je nog eens ergens. Ja. Te werken voor ons een vlieloon en appelskeer. Ja. Hij deelt er wat filmpjes ik over het bioverskater, de flamingo's en de leppelbekken en weet ik het al een keer. Hè? Ja, daar zitten nog tussen die Afrikanen. En dat viel er hem heel erg toe, ik zei het er. Hè? Dat is ik wel, maar dat zit ik wel in deze poëzie. Het swingt enorm. Maar het is ik hoort op een bepaalde manier. Ja. En mijn poëzie, ik ben wat meer een, zet ik wel wat romantisch inslag. Hier gewoon versen bij mij. Ja. Het is wat zachter, denk ik. En zijn poëzie is, hij wrote het er meer in. Is een daydreamer, om het zo goed Fries te zeggen. Ja. Goed, beide bundels worden dus komende vreed presenteren. Toch Gerrit en Elmar. En, Elmar, hoe let en waar maar we wijzen, Vreed? Ja, we moeten vreed in Tresor wijzen, de Gouden Leeuw. Vanaf 3 uur middags. Het programma begint om 11:00. Een uur is 4. En er is ook live muziek bij van Martijn van Limbeek. Ja, die maakt fantastische muziek. Had ik al eens een keer de gast horen hier. Ja. Die had ik een mooi muzikaal verhaal te vertellen, om het zo maar zo te drukken. Ik heb met Martijn de B-opleiding psychiatrie die in Fransje. Kijk. Dus 3 maanden bij elkaar. Dat laat een prachtige muziek weer. Elmar, dank je wel voor sowieso de mooie poëzie die schreeuwt. En voor het verhaal even. En nogmaals, komende vreed dus Tresor, Ginderhinnen. En dan hebben we in ieder geval een prachtige muziek mee. Net alleen poëzie, maar ook muziek dus. En dat ook nog in dit programma. Live in Noorderwien. Jawel, poëzie. Een gedicht. Met Elmar Kummer. Nijstij in de Mazda. Do Horst van Neil Young. Ik ga zien Freedom wat hij opnam. Op een cassettebandje van Bas F. Wij harkje daarna, de rutewisker wiskert. Liekers do hak kwarte vingers en een dicht but. Ik zie dat Neil zijn gitaar zo mooi janken litte kin. En dat ik dat in someday mis. Hellers de schouders op. Het is haast droeg. Vregest hoe het met Beitske is. En ik sjoch efterom. Ze stiet er jocht op in de kofferbak en maak het. Liekers do ha ik een noos die het wat opwipt en een koeltje in het wang. Waar ieder voorbij Jensje Visser, daar te hin vrij wordt hiem skarrelje en komen bij het kruispunt. Jongen van het zien een keer kunnen we blien oerstekken L. Weet je om een goene? Ik sis dat het net kin. A rommel wore a ring on his finger, sjong Neil. De hoest net uitremmen en glimpkest. Beitske slacht met de stut. He only took it off when he flew his plane. Rechts van us zit de iertswellen uit de beton holen. Do slagst al. Nou rieden we waarom. Bij de lucht van Marilla Abe in een wasters. Mijn Beitske die het net meer driftig is. Do verbrekst die. El, de koperen ploert schient dus liek in de snuit. Ik lang je de zinnebril on die oor. Dan liek het een beetje op John Lennon. Ik vreeg die waarom het rommel enkelt maar zijn ring oor die als een vleeg. Do zwijst, waar ieder de bregen, hoe de menamer veert. Beitske door de vappoorten oer de stoel en haflet op een regleuning om. We binnen haast thuis. Na someday komt on Broadway de tape bruts naar Magic in the Air. Ik had de tape wel liemen. Als de Mazda hier hem opdraait, vregest waarom Neil zijn stem oerslacht. Komende vreed dus, de presentatie van 2 gedichtenbundels. Gerrit de Vries dus en Elmar Kuper. Juwets te gast in Noorwegen. In ieder geval Elmar. En Gerrit is nog onderwijs van een 4 reis, wat dat onbelangrijk. Zo, als je als band al zo 4 binnen dat je dit soort drinkbekers in de handel hebt, dan denk ik, nou, dan ga je er in ieder geval een night. Dan ben je met merchandise bezig. Ik zal even zien dat ze ook nog een t-shirt misschien nog voor u hebben. Maar ik ben hier wel hartstikke blij. Maar het is de band Lionheart. Je mag het dus alleen jongen. Dit is Dominique, de jongeres. Stel eerst even de orde bandleden voor ons, Worst. Ja, helemaal goed.
van die kant af, dat is Rink, een van onze gitaristen. Daarnaast staat Brian, de bassist. Hier achter ons hebben we Ruben. Ja. Lennart, de drummer. En dit is Ruben, ook een gitarist. Oké. Hoe vaak, hoeveel vergaderingen ga je hem dienen om dit te betekenen? Sorry, ik verstond je even niet. Waar kom je vandaan? Ik kom uit Groningen. Uit Groningen? Ja. Ja, want jullie staan te boeken als een Leeuwarder band. Klopt. Wij zijn ooit in Leeuwarden begonnen. En ik woonde ook in Leeuwarden. Ik ben onlangs geëmigreerd terug naar Groningen. Dus ja. En de rest, die wonen allemaal in Groningen? De helft woont ongeveer in Groningen. En de helft ongeveer in Friesland. Want Ja, ja. Rink woont op de grens. Dus Oké. die telt half. Ja, dus die moeten de ruzies wat beslechten tussen de beide kampen. Ja, ongeveer. Hoeveel vergaderingen hebben jullie over deze merchandise gedaan? Nou, 1 of 2 keer, Ja? denk ik. Ja, het was vrij snel al. Nee, maar ik vind het hartstikke leuk. Want mensen komen met een t-shirtje, een petje, maar dat soort dingen. Maar wie bedenkt zoiets bij jullie? Dat is denk ik Brian, het grootste meesterbrein. Ja. Stel even de band voor in de zin van... jullie zijn ongeveer dik jaar bezig nu? Ja, ongeveer 1,5 jaar, denk ik. April 2020. En met welk idee zijn jullie bij elkaar gekomen? Ja, gewoon lol maken. Ik heb toen een berichtje op Facebook gezet met jongens, ik wil weer in een band zingen. En toen kwamen er 4 willekeurige mensen op af. En dat bleek heel goed te klikken. En toen hebben we later Rink er nog bijgevraagd voor een extra gitarist. En dat was ook random op het internet, maar goede klik. Dus puur geluk, denk ik. Ja, en was het vooral duidelijk, dit is de muziek die we willen maken? Of is dat nog een soort zoektocht geweest? Zit je er nog middenin? Nou, ik heb de oproep geplaatst met een aantal bands erbij waarvan ik denk van, nou, dat genre wil ik wel volgen. En Welke bands? Onder andere Paramore bijvoorbeeld. Vukovi is ook wel een goed voorbeeld. Dus rondom dat genre zijn we eigenlijk gaan experimenteren en bouwen tot wat we nu hebben staan. Ja. Dan sta je zomaar in een studio in Ljouwert met een mooie drinkfles. Is dit alleen voor gasten of hebben jullie allemaal dit soort drinkflessen? Nou, wij hebben ze allemaal zelf. Ja, hè? Ja. Hey, wat is de goal? Ambities? Heel veel ambities. Ja, hè? Ja, heel veel spelen. We hebben een aantal nummers klaar liggen die we binnenkort gaan opnemen. En dan ook gewoon via Spotify uitbrengen. Oké. En op basis daarvan gewoon kijken welke deuren er geopend worden. Ja. En af en toe hier en daar een deur intrappen. Maar that's it. Ja, want we zitten in de tijd van de tribute bands. Hè? Want het is moeilijk om er doorheen te komen, heb ik het idee. Met eigen werk en dat soort dingen. Ik ben alleen maar eigen werk aan het maken. Ik heb geen idee. Lekker eigenwijs. Hou zo, ja. Want hoe lang zing jij al? Sinds ik kind was eigenlijk. Maar ik ben nooit in de klassieke hoek begonnen. En de overstap naar pop en rock is 2 of 3 jaar oud. Okay. Dus ja. Nou, ik ben heel benieuwd hoe ver jullie komen. In ieder geval, te gek dat jullie er zijn. Mooi dat je hem er binnen. Ja, dankjewel. Dus moet je het allemaal Fries leren. Ik ga in ieder geval een prachtig mooie drinkfles zitten binnen. Zijn er nog meer gadgets van de band of is dit het enige? Brian heeft een mooie pet op en Ruben heeft een mooi t-shirt. Oh ja, t-shirt. Ja, ik zie het. Ja. Dus ja, we hebben verschillende dingetjes. En jullie maken toffe muziek. En dat vind ik weer heel belangrijk. Maar dat Let's Know Jaren. Live in Noorderwien. Lionhead. Thank you for the hurt and pain, and thank you for the tears again, and all the days in blue of being without you. And thank you for your selfishness, thank you for this helpless mess. If only then we knew what good the pain would do. It was naive to think it mattered how hard I tried. I always thought that you'd be doing this by my side. The truth is painful, but it's better with broken hearts. At least we know now that we'll never be going far. Thank you for the faded trust. And thanks again for breaking us. We never had a clue. It was long overdue. So thank you for the lonely nights. Thank you for the oversights. If only then we knew what good the pain would do. It was naive to think it mattered how hard I tried. I always thought that you'd be doing this by my side. The truth is painful, but it's better with broken
sunshine. I always thought that we'd be doing this by my side. The truth is painful, but it's better with broken hearts. At least we know now that we'll never be going far. We'll never be going far. We'll never be going far. Live in Noorderwind, de band Lionite. Straks doen we nog een noemer hier uit de studio. Wij. Mooi nou, bestellen maar een dik oorlier. En we jou graag natuurlijk jong talent wel degelijk een koers in dit programma. Doen we na je week, weer. De laatste trouwens van het hele seizoen. Januari geven we weer terug bij Noorderwind. Dus wat dat onbelangrijk. Bedankt voor het zien. En het hartje dit keer. Na je weekend nog een keer. En dan gewoon weer terug bij het najaar. Maar Safir is nog net. Wij gaan nog één live noemer te gaan van Lionite. Live in Noorderwind.